Goedemorgen beste mensen, hoe gaat het met jullie? Groet in de wonderbare naam van Jezus Christus, onze enige echte waarachtige God. Awansa de degi mi, awansa de degi you, awansa pai you, atapu kalfari. Tide uang kombakana in je binnenkamer, fugi a woord baka. En tide mi wan tak abrama prinspari tori. En a tekst voor tide. Nou, wie is geen prater van het woord, maar daders. Amen. Geen praters van het woord, maar daders. So lees lobi wang. Garon afan udus masaka arkibung. Maar God heeft eerder nodig mensen die willen. Mensen die willen veranderen. Amen. So vandaag wil ik het hebben over Jacobus 1 vers 19 tot 27. En dit is wat abra geen hoorders, maar daders. Garon esuku smasalop arkinomo. En je loopt leg uit. Je moet doen. Amen. En ik alibija lobi wang. In alibija, tenminste, mensen kunnen goed babbelen. Je hebt goede babbelaars. Maar ze hebben leg uit. Maar doen na 0. Sabi doen na 0. So tide lobi wang, wolukusa Paulus et abif tegen, wolukusa Bijbel et aki abra. Geen hoorders, maar daders. Want dat heb ik nou eigenlijk hoorders en daders. Ja? Laten we God uitnodigen in ons midden om met ons te zijn. Dierbare Heer, ik wil u bedanken voor deze dag. We thank you God voor a blessie mantenja sabi abi. En me begi God tak wasma kan leren wan sambaka abra je woord toe. Vader, we leven in de laatste dagen, we leven in de eindtijd. En de duivel die gaat rond als een briesende leeuw, zoeken we hij zal verslinden. Heer, maar met Jezus zijn we meer dan overwinnaars. Vader, wilt u met ons zijn en geef ons kracht, zodat wij op u mogen lijken. Doe wat gij wilt met ons, Heer. En sterk ons elke dag weer. In Jezus' naam. Amen. Beste mensen, gaat u met mij in het boek van Jacobus. In het boek van Jacobus heeft hem heel mooi, of tenminste, Jacobus schreef een mooi zani lobi wang. Tenminste, nou een briefje voor Paulus, een brief van Jacobus. Dat toen ik naar Jacobus beschreef, een briefje. Amen. So, wat wil Jacobus ons leren? Wat wil Jacobus ons leren? De Bijbel zegt, weet, laten we lezen vanaf vers 19, dus Jacobus 1 vers 19. Ik hoop dat u het al hebt. Beste mensen, u mag de teksten ook opschrijven, zodat u sap over zo'n tekst mee hebben. Amen. Het tegen wie jalobi wang. Weet dit wel, mijn broeders. Nee, weet dit wel, mijn geliefde broeders. Ieder mens moet snel zijn om te horen. Blessé, mijn brada. Om te horen. Ja toch? Langzaam om te spreken. Halleluja. Dus hij tegen wie jalobi wan taki solisi we mus arki boom. Fos we begin rap, fos we begin ra. Moeten we eerst goed luisteren. Laat maar u zeggen waarom soms conflicten ontstaan. Is absoluut conflicten ontstaan no zozeer omdat hij in een lobasma of in een magasma. Conflicten ontstaan te wansma ne arkibung sawan trauma en leg uit. Dus solisi, look me abe ook te lobby wang. Daarom misser ik moet leren. Ik moet ook gaan leren luisteren. Solisi, mijn arki slecht. En op het moment dat je, en laat me u zeggen hoe conflicten ook ontstaan. Dus discussies ook ontstaan. Onnodige discussies. Als iemand je wat wil uitleggen en je hebt al een oordeel in je mind. Arkibong. Dan in principe sa asmai taki ne interesseer je moro. Waardoor je begint je begint taksani zomaar aan je mofo. Uiteindelijk is je dat, asma, Jezus, maar bon, je hebt me.
So, we moeten nu leren luisteren voordat we in principe antwoord geven. We moeten leren luisteren. Bless je aan ieder, bless je aan ieder. We moeten leren luisteren, broeders en zusters. Daarom zegt Jacobus ons, langzaam, dus mens moet snel zijn om te horen, we moeten leren luisteren. Ja toch? Ja toch? Langzaam om te spreken. We moeten tak sang zomaar. Om arki boom sa asmai leg uit. Ook toen als skoro. Juffrouw, ik ben niet eens. Nee, wacht even totdat de docent klaar is met spreken. Dan geef je een mening. Of dan moet je ook rustig zijn en niet zeggen. Amen. So, dus we moeten zeggen, hij zegt verder, langzaam tot toorn. Want de toorn van een man brengt geen rechtvaardigheid voor God voor. Een toorn van een man brengt geen gerechtigheid voor God voort. Gerechtigheid voor God voort. Amen. Het zegt, leg dus af alle vuilheid en alle uitwas van boosheid en neem met zachtmoedigheid het in u een geplante woord aan dat uw zielen kan behouden. Je ziet, broers en zusters, kijk, Jacobus die motiveert ons weer. Dat ik van Bijbel taki om lieben Allah, om lobi in alle heiligheid, naar alle vrede. Is dat Bijbel en leer we taki. We moest motiveren, we moest doen alles aan sa we man voor hoor af vrede in een presie. Amen. So daarom is het belangrijk lobi wang voor leren sabi atego garo sawangi ala de sanja lobi wang. Amen. So daarom in de rustig. Toen was mijn legje was uit arki boom fos i piki. Amen. Dit is een Bijbelboek en leren we taki. Wij moeten snel zijn in het horen en niet snel reageren, sorry. Om reageren tumsi snel om arki boom. Is dat even lukken? Zo lees de oorlogos af in de plaats. Is kwestie van niet goed luisteren. Hè? Dan denken dat ik weet alles. Zo, no man hem kon leggen me was uit. Ik was ook zo. Zo lees je me abi ETP. Mi saptak amato kon leggen me in Frans uit. Min af arki. Maar no boom. Wat we moeten doen? Onze arki gewoon samen abi leg uit. Wens je dat ik koekoe want er mij legi. Arki gewoon samen leg uit. Isabi, ik heb mogen leren, hè? Om een goede antwoord te geven op een vraag die wordt gesteld, moet je heel goed luisteren. En wanneer je luistert, dan wordt bijvoorbeeld, als je antwoord wil geven, dan wordt je antwoord geformuleerd in uw mind. We moeten snel zijn om te horen, maar langzaam zijn om antwoord te geven. Maar, nou na pispe en gemiwa kong. Want voor mij dat ik heb gehoord, oké, is goed, ik heb gehoord. Maar je hebt ook een andere, trouwens, laat me verder gaan. Asan sa miwa broko giutide. Lukusa sanitak ook toe. Jacobus tak ook toe. En wees daders des woord en niet alleen hoorders. Dan zou gij uzelf misleiden. Nou, hierop wil ik komen. Sommige mensen zijn vaak de man loopt arki. Nou, de man loopt leg uit. Wees geen praat, wees geen wees daders des woord en niet alleen maar hoorders. Je hebt sommige mensen die lopen arki. Allah sweet boskopu. Oh, hoe God dit heeft gedaan, hoe God dat heeft gedaan. Isabi, wallo machtig zijn de manieren lobi wang. Ze kunnen heel veel babbelen. Ze kunnen heel veel uitleggen. Maar wanneer het komt op het bewijzen, dan is men spoorloos. Ken je zulke mensen? Is dat zo'n kerkieman op taki? Ja, dan gaan we dit doen, dan gaan we dat doen. Wat je doet is niet goed, je moet het op zo'n manier doen. Maar vraag ze of zij het doen. Welkom, Ibarra. May God bless you persoonlijk in een naam voor Jezus. Ook tussen India en may God bless you. Vele van deze mannen en vrouwen zijn ik noem ze babbelaars. Ze kunnen heel goed babbelen. Maar wanneer het komt op werken, op daad, dan is het ja, maar ik heb nu geen zin en dit en dat. Weet je wat, dan liever hou je je mond. Dan kijk je
hoe ik het doe. Want sommige mensen kunnen heel, ik zeg je, sterk de matranga voor krap naar kantlijn voor luku. Soort foutje meki. Dus de no doa roko. Dat tegen you. Dat je moet het zo, je moet dat doen. Maar tegen me kwam fout. Of kutak bijvoorbeeld tegen me moest je sorry you a roko. Dan de mij dat ja, maar dit, maar dat. Is dat bijvoorbeeld, kutak bijvoorbeeld wansan net doen in een gemeente. Amen. Wansan no edu. Dan in principe, samusa. Ama sa aba skills, sap samus do. In plaats van man kon leren you, dan mij kon leggen uit. Ja, je moet dit, je moet dat doen. Ja, dat tama. Ama no sorry asani, sa em do. Arkibung, ama no sorry asani. Luko laksons made. Da man no sorry fa im doing. Da solo isi da man tak next, amo luko fa je doing. Dat thema kwam fout, dan moet ik leg je uit. Nee, dan moet je eigenlijk je mond houden. Want die first me meka doa san fout, dan in be koleer me. If je maar level, if je maar tak zo voeren, if je maar leg uit zo voeren, je nou meneer leg wel lezen of mevrouw leg wel lezen, dan moet je komen, dan moet je maar komen wijzen, beste mensen. Maar tire de jabi zo man, zal op leg uit sa man leg uit sa boy de man een master voor uitleggen. Maar het moment dat het komt om uit te voeren, is men spoorloos. Dan is men ziek, dan is men moe. Maar je hebt wel veel tijd genomen om te komen uitleggen wat je kan en wat je niet kan. Daarom Jacobus zei tegen Daki, en wees daders des woord en niet alleen maar hoorders. Dan zult gij uzelf misleiden. Ja, je misleidt jezelf. Je doet alsof je alles weet. Misschien weet je alles inderdaad. Isap voeren. Maar je kost maar in het doen notie. Dan moet je een mond houden. Dan kon je liever kritiek tap trouwens. Zo wel doen den best. Je bent in een kerkie. Je bent in een roko. Je bent in een skoro. If je sap zo many. Dan kom maar wijzen. Maar je legt uit je doet het verkeerd. Dat kom maar wijzen. Is absoluut zo dat je om lezen zo lezen toch. If je sap tak uno je pis. Maar ik hoor hem voor. If you sapta uno je kwansma, laten we ons bonde houden. Mek uno tak walosani. Want trame meke moeite voor evangelie na alla power. Je collega maar uit niet dat aan Jezus methode. Nou, kom maar wijzen wat Jezus methode is, maar dan knap te pakken de lieve kritiek. Ja, die jongens gaan weer op straat om te evangeliseren. We maken balt op straat. Dat aan Jezus methode. Nou, dan kom maar wijzen wat Jezus methode is. Als aan samen doet dat boy, abou van man, tekenen van man foutje, man op doen zo. Oh je mond als je luister. Kan je bijvoorbeeld met takje groeven, maar arkino. If je sapta if je sapta kilo biwang, kon yep me, of je kon liever zo kritiek, dan liever je hoor me voor. Dan liever me doen samen doen, dus me kan fout dan trama corrigeer me en dan maar yep me. Dan you sa op alle wijsheid, je liever zo kritiek, maar je kon yep me. Ja toch? Je bent een hoorder, maar je bent geen dader. Je misleidt jezelf, zegt Paulus, zegt Jacobus. Hoe zeg ik Morovara? Want wie hoorder is van het woord en niet dader, die gelijk op een man, ja toch? Die gelijk op een man die het gelaat waarmee hij geboren is, in een spiegel beschouwt. Want hij heeft zich beschouwd, is heen gegaan en heeft terstond vergeten hoe hij eruit zag. Dat is vreemd, hè? If je look eens even in een spiegel, dan je denken, wacht, van is je eruit? Ja toch? Net zo Jacobus if vergelijk wat man sa etak man man edu. Loop in een libi motegi wasan. Fa libis ma is fa de abuitenwet is je christenen. Want christen toch, gisons ma. Ano man zal op tak abra Jezus. Is op sommige mensen in het leven, vooral de man sa wang punt op nu. Ze gaan kijken naar hoe je leeft. Sommige mensen zijn niet geïnteresseerd wat je ze uitlegt. Ze gaan luisteren wat je ze zegt. Maar ze willen ook zien wat je doet. Hoe je leeft. En you know. De wereld, of tenminste. Een systeem elerwi. Of een systeem deso eenmaal. Dat je man. Sa etak voer en man het doet. Laat me het goed zeggen. Mensen kijken eerder naar je daden dan wat je ze uitlegt. Dus is bijvoorbeeld, if me begin dat Jezus is liefde. Je moet als Jezus zijn en Jezus zegt je moet delen en bla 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 bla.
En een dagje komt iemand je wat vragen. En je bent, of laten we zeggen, de Bijbel zegt we moeten liefde hebben voor elkaar. Ja toch? Dat is wat je predikt. En goed dat je op nog een lobby no asma. Je behandelt het maar like dagu. Je na goed dat je na docent en je behandelt het maar like dagu. Je bent onheus, in Europa naar een lobby naar desma. Je hebt geen liefde in je hart. Dan eerlijk, zoals ma, krintaki, ik arkief me. If zoals mij op het podium, we no absent voor arkief. Weet je waarom we no absent voor arkief? Omdat je bent een kwakzalver. Want je praat wel, je kan goed babbelen, de man je kan goed babbelen, maar je daden spreken wat anders. En dat is een probleem voor christenen idee. De mensen dat jou moeten niet als de wereld zijn, maar je voor christenen in clubs. Als een man zegt dat in een delijk wereldling, die naar club en party, alla Frida neti. Dat sabat je komt op podium, mensen moeten liefde, moeten dit. Beste mensen, de mensen ga je niet serieus nemen. En ze ga je zien als wat? Als een hypocriet, als een kwakzalver. Dan kon leg me zijn uit zijn jusrif niet doen. Isabi? Er zei dat je poren gide wan wel, zou een ding gaan oprecht. Is je een probleem? Zou je acteren lobby wan? Een probleem dat is zo zeer na tak desma no wan doen. A probleem dat tak umanirif libile christenen die a buitenwereld. We leggen desma uit dat de man op doet, de man op doet dat ze moeten als Jezus zijn, met de man kon Jezus, maar je leven zelf spreekt iets anders. Hoe wil je mensen winnen voor Jezus? Zeg me eerlijk. En dan maakt het nog erger voor die man die wel wil. Want dan gaan ze, want kijk, sommige mensen denken niet verder na. Dan gaan ze iedereen onder één kam scheren. Shatori, dus jullie amansa et tu alsof je meke hebi morogi mi. Sa wel wang libi volgens a Bijbel en dat men ziet me. Maar is dat niet uiteindelijk mijn sponsors maar denk ik me, want mi no deso. Amen. Daarom mi abif soorde ma ala leesi fa ai hoor. En daarom Jezus no bet Jezus be leg uitvoeren ook toe, maar Jezus zijn leven sprak voor zichzelf. Christ, his life, spoke for itself. Jezus zijn leven was dat is letterlijk een lopende Bijbel. Precies wat hij predikte, zo leefde Jezus. Niet omdat hij God was, omdat hij letterlijk gewoon zo is, was en is. Jezus is zo. De Heilige Geest doet wat hij zegt, God doet wat hij zegt. Zo is zijn karakter en net zo moeten we zijn als God. We moeten wat hij zegt, doet God. Als God zegt, I'll bless you, I'll bless you. Wie is wie is nou 1000 jaar? Hij gaat het doen. Gado ewakti a juiste ting pa kan bless you. Is dat zo lees lo yuang? Zo lees we want doen bepaalde sani, maar gado ewakti a juiste ting voor kan spelen in. Amen? So, mek we leren wan san baka uit a woord voor gado. Het zegt verder. Maar wie zich verdiept in de volmaakte wet, die der vrijheid en daarbij blijft, niet als een vergeetachtige hoorder, doch als een werkelijke dader, aan mijn drukking, niet als een vergeetachtige hoorder, ja toch, je arki, je kan heel goed luisteren, je kan heel goed babbelen, maar uitvoeren is zero. Leg een vergeetachtige hoorder, doch als een werkelijke dader, die zal zalig zijn in zijn doen. De mooshitak ay werkelijk amas no een werkelijke christen boy. So lees je toch, me luku so smalibitop. Me luku fare me libet tak ay boy amas na voer van uri. Je amas na werkelijk, ama real, ama mening ng asamenleving, ama mening ng desma. En laat me u wat zeggen, Wanneer je zegt toch, met je was niet. Alla de christenen. Sa fentaki ja, minogo, koina man beleid, is die man zijn leven. Je meent het niet met die persoon. En laat me u zeggen, u bent ook bezig. U bent eigenlijk, u neemt deel. Ja, wie heeft dat geen boom? Kom van hem taking. U bent ook medeplichtig in die persoon. Zijn. Dus als hij nu zou sterven, zegt Ezekiel, dat zijn wij mede, laat me wat zeggen. Als wij mensen niet waarschuwen over Jezus zijn komst en zijn oordeel en over dat masra loopding en masra wan redding en une doen noti, arki mo sa motaki.
Dit je kan je fen maar ik boos motaki. Zijn wij, mitaken zijn wij, misrefi if mine doen, zijn wij ook medeplichtig aan die dood van die goddeloze. If uno net tegen smatak masrei kom baka en ze moeten zich bekeren, zijn we ook bezig hun graf te graven. En zij ook medeplichtig aan die goddeloos zijn dood. Want waarom? God heeft ons een taak gegeven in het boek van Mattheüs 28 dat wij moeten gaan om de boodschap te prediken. En als wij als christen niet doen wat de Bijbel zegt, dan zijn we medeplichtig. U gaat me misschien kwalijk niet, maar lees Ezekiel 33. Daar staat het duidelijk dat wij de goddelozen moeten waarschuwen. Kijk wat het verder zegt. Indien iemand meent godsdienstig te zijn en daarbij zijn tong niet in toom houdt. Dit is, dus amai tak, Jacobus het ak walosanier. En ook zei Jacobus taki. Indien iemand meent godsdienstig te zijn en daarbij zijn tong niet in toom houdt, maar zijn hart misleidt, niet diens godsdienst is waardeloos. Je zou denken voor de Daniel, zei taki. Logoja. Indien iemand meent godsdienstig te zijn en daarbij zijn tong niet in toom houdt, maar zijn hart misleidt, diens godsdienst is waardeloos. Dat wil zeggen, jullie sommige mensen kunnen heel veel de man kan leggen, tak wel lolo san solisi na de mofu. Jullie christen zijn go roddel, jullie christen zijn go hoigri, jullie christen zijn go tak wel sani. Bijbel taki, je misleidt jezelf en je godsdienst is waardeloos. Niet ik heb het gezegd, maar het is God die het heeft gezegd. Amen. Dus als je problemen hebt met wat ik zeg, broeders en zusters, gaat u naar God, gaat u naar Jacobus bij de Jacobus de Kaba. Dus inoman takan Jacobus moro, maar no mi na Bijbel. No neem ik kwalijk te met ik bepalen sa Bijbel taki. Ano miskrif a Bijbel. Kijk, sommige mensen worden boos met ik bepalen sa niet, van sa Bijbel taki. Nee, ga naar God en vraag God. Ik heb het altijd gezegd in mijn diensten. Ga naar God en vraag God, Heer, waarom heeft u dit laten schrijven? In het woord. Heer, hij tigri me, hij irriteert me. Kuna garo reactie garo, zei me garo schrijving. Of zei garo inspireer, maar kasante inspireer Jacobus voor schrijving. Mina probleem na tekstje. Ik zie juist dat de tekst jade, de tekst moest, ze zijn een oordeel voor mij. Dat ik moest lieve moro santa. Amen. Welcome my brother, Daniel Nenton. May God bless you, my friend. I'm talking about one of the books, James, about not listeners but doers of the word. Amen. Het zegt verder, zuiver en onbevlekte godsdienst voor God. De Vader is omzien naar wezen en weduwen in hun druk en zichzelf onbesmet van de wereld bewaren. People of God, we have to be more doers these days. Amen. So, I want to tell you, be a soldier of the army. Don't be only a listener of the word, but be a doer of the word. And believe me, God will bring you higher and higher. Amen. So, this is my message for today. May God bless you gomoro fa lobiwang. Ari sa meg metakchi sa Engels man meshita ko tulis want to Engels mga jompo konus mabi sabi to kenki bun snel. Sabi? May God bless you gomoro fara. Ito wali si lobiwang. No dewa mga salop lechuit of mga salop arkino mo. Maar dewa mga sa edu. Laat de mensen zien dat in het tak no mo ma edu. Amen. So, may God bless you gomoro fara lobi wang. And may send you nang alobi for Jesus. May God denanga you. And no forgeti. Put Jesus op a fospresi. Amen. Zet Jesus op de eerste plaats. May God bless you lobi wang.
En tot later. Laten we bidden en laten we God vragen dat we vandaag geen praters zijn van het woord, maar daders. Laten wij God uitnodigen. Dierbare Heer, op dit moment zijn wij u dankbaar voor uw genade. We zijn u dankbaar dat wij op zijn gestaan. Lord, we thank you for your mercy and your blessings. We thank you that we had a great sleeping moment. God, we ask you to forgive us from all our sins. And Lord, we ask you to protect us from all evil. Lord, I want to pray for somebody today that is having, maybe that is not having a good time. Maybe the person is sick or whatever may happen with that person. Oh God, I ask you to be with that person. Help that person, to help this brother, help this sister to walk in the light, to talk in the light, and to stay in the light, oh God. I ask you in the name of Jesus Christ to be with that person. Be with this person that is sick. Be with the person that is searching for a job. Oh Lord, I ask you to be with us, to bless us, oh God, to give us the wisdom that we need to study the word. Oh Lord, I want to pray for somebody today that wants to make the step to serve you his whole life, oh God, to make a right turn. Lord, please help this person, help this woman, help this boy or this girl, oh God. Lord, I want to be with the ones that want to do their best to be a real servant, not a hypocrite or a Pharisee, oh God, but we want to be like real Christians. Lord, be with us, O God, and may your Holy Spirit live in us, so that we may know the truth, and the truth will set us free. O God, let your Holy Spirit be with a person that is sick today. Be with everybody in the hospitals in Suriname and also in Trinidad, oh God. Lord, please, we are in a dorm with a lot of boys that are not serving you, oh God. Let our life be a living example for these servants, for these people that may know you, oh God. Please, God, give me also the tongues to preach. Lord God, lead me, because where I am now, right now, I have to learn some English, to study in English, oh God, that I may score high, oh Lord. Oh God, please give me the wisdom that I need to serve you in spirit and in truth. God, I want to pray for somebody today that is sick. I want to pray for somebody today that is broken, oh God. I ask you, Lord, that go in the houses, Lord, and change the situation of these persons, oh Lord. God, I believe in you, oh Lord. If I sometimes I tremble, oh God, I shake, Lord. Please help me, God, that I may stand as the rock, on the rock that will never be moved, oh God, and the rock is Jesus Christ. Lord, please be with our leaders, our churches, and please be with the ones that are on the streets, oh God. Please, God, don't let your Holy Spirit pass them, oh Lord, but change them, God, that they may know that you are their God. So Lord Jehovah, take over and bless us today. Give us a blessing day further, in the name of the Most High, the awesome God, Jesus Christ. Amen. Amen. So labiwang may God bless you gomoro fara in the name for Jesus. Tang sukumasra en tawa kabaka Jesus. De Heer komt spoedig en de een voorbeeld die we trouwen. Isabi, het is lazy. Mensen zijn sneller of accepteren sneller de manier hoe je leeft dan wat je zegt. You see? Kinderen zijn ook zo. Hè. Kinderen gaan eerder kijken naar de manier hoe je leeft dan wat je ze zegt om te doen. Als je zegt, laten we als voorbeeld nemen. Je zegt ze bijvoorbeeld om geen cola te drinken.
Je zegt ze het gevaar van cola. Uiteindelijk, wanneer jij dan cola drinkt voor hun, gaan ze niet serieus nemen. Gaan zeggen, ja, maar papa heeft net gezegd dat we geen cola moesten drinken. Het is gevaarlijk. Maar papa drinkt het wel. Dan moet de papa niet serieus nemen. En dan ga je misschien boos worden dat ze dat zeggen. Want die kinderen hebben gelijk. Isabi? Ze gaan eerder kijken naar wat je doet. En wat je niet doet. Alright? So, may God bless you. En may God help you in wanneer je nu echt als daders gaat leven en niet als praters en als hoorders. Isabi toch? Welkom, ai tangi mijn brada. En Nona, het is nu nog 7 uur hier. Dus ik heb nog 2 uren. Maar het is nu al 8 uur daar in Suriname. Hè? So, labi wa met God bless you gomoro fara. En me actie, wansa me actie, labi wa met tambe je gimi. Dat ik het heel goed doe op school. En dat ik give alle wisdom. Voor kan scoren hier. Amen. So, met God bless you gomoro fara. En tamara mantem baka. Hoe de een brand nieuwe aflevering. Voor Wake Up Suriname met broeder Daniel Matairan. May God bless you. En apon bless you die morofara. Gezegende Sabbat verder. En niet vergeten. Zet Jezus op de eerste plaats. En vergeet niet. Dat we een heilige leven moeten leiden. Laten we streven om zonderloos te leven. Alright? May God bless you morofara. In de naam van Jezus. Tot de volgende keer. Dag.